Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep bij optredens van Caroline in het Veld, Graaf Landgraaf, K.D. Fox en Max Leukveld. Je krijgt een pot met goud van mij, kijk, morgen ben je rijk. Mijn moeder stond hier op de stoep, ze gaf me groot gelijk. Ze gaf me groot gelijk. Ze gaf me groot gelijk. Heb jij je koffers al gepakt en kaartjes voor de trein? Dan komen we nog net op tijd voor een enkeltje Berlijn. Voor een enkeltje Berlijn. Voor een enkeltje Berlijn. En nog meer van dit en dat, je weet toch hoe het gaat. Ik weet het wel, maar zelf niet meer, als jij het maar verstaat. Blijf maar hier, dicht bij mij. Blijf maar hier. Blijf maar hier, dicht bij mij. Er zit iets op mijn linkerarm, het wil er niet van af. Misschien blijft het wel zitten omdat ik het eten gaf. Ik het eten gaf. Ik het eten gaf. Die vloer hier is van porselein. Wie verzint er nou zoiets? Dat kan alleen maar breken en daaronder zit dan niets. Daaronder zit dan niets. Daaronder zit dan niets. En nog meer van dit en dat, je weet toch hoe het gaat. Ik weet het wel, maar zelf niet meer, als jij het maar verstaat. Blijf maar hier, dicht bij mij. Blijf maar hier. Blijf maar hier, dicht bij mij. Blijf maar hier. Zie je die Picasso daar zo kleurig aan de wand? Die weet dat hij het mooiste is aan de achterkant. Aan de achterkant. Aan de achterkant. Mijn koffers zijn al jaren kwijt, maar nu moeten we weg. Kan jij ze dan niet pakken? Je hoort toch wat ik zeg? Je hoort toch wat ik zeg? Je hoort toch wat ik zeg? En nog meer van dit en dat, je weet toch hoe het gaat? Ik weet het wel, maar zelf niet meer, als jij het maar verstaat. Blijf maar hier, dicht bij mij. Blijf maar hier. Blijf maar hier, dicht bij mij. Blijf maar hier. Jouw aandacht is een reddingsboei, zodat ik nu niet zink. Je ogen zijn op mij gericht, zodat ik niet verdrink. Alleen al jouw aanwezigheid, gewoon hier om me heen. Dat redt me van de golven, dan ben ik niet alleen. Blijf maar hier, dicht bij mij. Blijf maar hier. Blijf maar hier, dicht bij mij. Blijf maar hier.
Zie en Evelien kwamen ze al in deze studio. Caroline in het veld en Joert is het de wer. Straks praten we in de piepvol over het nieuwe album wat ze uitgebracht had. En ze had een bijzondere gast bij ze. Nou, misschien had ze dat al meekregen. Maar goed, dat vertel ik straks dan wel even. Goed, bij deze dus. We gaan even naar Graaf Landgraaf. Een Limburger die in Friesland te lonen kwam is. Mooi verhaal. Een absoluut gevoelsmees. Hij wie er alles, maar hij is een punkband. Tenminste, ik neem het dan een beetje punk. Maar hij is als singer-songwriter echt heel actief. Doet hij fantastische dingen zelfs. Een echt, wat zeggen ze? Creatieve toezenpoort. Live in Noorderwien. Graaf Landgraaf. Suffering, can find the right words, I can only say it hurts. Would you be there for me? Would we crack some jokes? We'd hug, you leave and we'll pretend these wounds have healed. I wanna tell you how I'm doing, wish I could scream it out, but instead I'm a coward that is fanning to a crowd that doesn't know anything about me. Oh no, me likey, I love you to death, so I'll try to be happy. I'm smiling to contrast the constant tears that I'm fighting. I'm vibing, masking the fact that I'm barely surviving. Big boys don't cry. Too hard to see clearly, so I'm down on my knees. Spent everything I owned on the entrance fee. Yeah, I did it for me, a young dumb would be. I never wanted to be me, no. But it's your night out, so I'll hide in the lights. I'll have a smile on my face, but inside there's a fight that no one can see. I can't fucking breathe, I'm trying to flee, but I can't outrun me. Me likey, I love you to death, so I'll try to be happy. I'm smiling to contrast the constant tears that I'm fighting. I'm vibing, masking the fact that I'm barely surviving. Big boys don't cry. We don't choose our body, we don't choose our brain, don't choose our family situation, our name, don't choose our country, our DNA. No one's in control, all people the same. We are similar hardware with different origins, different shoes, walking different roads. We're so quick to judge and we're so often wrong. We're learning too slow and the road is still long. I know they say it's darkest before dawn, but I don't think they mean all the smoke in our lungs. All leader freer, they've enslaved us all, buying and selling and fighting the war. What's it all for? Does anyone know? Are we dying for something we're dying for? Slaving away for some rich fuck's gain. Can feel your oppression when you think you're free. Me likey, I love you to death, so I'll try to be happy. I'm smiling to contrast the constant tears that I'm fighting. I'm vibing, masking the fact that I'm barely surviving. Big boys don't cry. Oh, I want you to know, I want you to know, I need you to know.
Een bijzonder man, Graaf Landgraaf. Straks nogmaals het verhaal van deze Limburger die het in Friesland te lonen kwam is. En daar ben ik persoonlijk heel blij mee, want hij maakt hele toffe muziek. En hij houdt weer energie. Ja, hoe energie sprutsen trouwens. Ik ga even naar KD Fox. Bijzonder verhaal. Sietse van Essen, Dokkum lokaaltje van het Klinkhamer. Trof Ronnie Prins. Daar had hij een band mee opgericht en dat heette Nothing. Toen kwam Kirsten Dijkstra erbij. Toen is hij met z'n trein trok in. En daar is een album uitkwam. Kaku. De presentatie komt er nog van. Het is een creatief, leuk punk muzikaal verhaal. Nou ja, zorg eerst maar even naar KD Fox live in Noorderwien. Centrum meldt de geheimzinnige UFO. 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 Oké, opgelet. 10-2 computer. Verzamel je mannen, commandant. Ik heb een indringer ontdekt op mijn tv-scherm. Heel mooi. Oké. KD Fox, onthoor die namen. Ik vind het echt fantastisch. Beetje punk, maar al je verschillende invloeden erbij. En dan gewoon een feestje bouwen. Een muzikaal feestje. Album is uit, wordt toch al gepresenteerd. En onder de titel Kaku. Je krijgt natuurlijk als programmamaker een paar mails binnen. En Sonona zit er intussen en denkt... Hey, leuk dat hij even mailt. Ik had ook mijn volgende gast. Hij heet Max. Max Leukveld. Mooi is er even bij best, Max. Ik zet even mijn drumkrukje hier, Del. Hoe is het? Het is heel goed. Dat is mooi. Het is prachtig weer buiten. Wat willen we nog meer? Ja. Ja. Maar even zeggen, Max is een fantastische bluesmuzikant. Hoe lang al? Ik denk 30, 40 jaar ongeveer. Ja. Ja, dat zal het wel weten ondertussen. Altijd met bands op een paard, maar hij mailde mij en zei... ik ga wat solo-nummers en ik wil wel eens even weer spelen. Nou, ik zei, dan mag ik gewoon eens even del komen. Het grappige is, eigenlijk is een Drent die een beetje Fries praat. Ja, dat klopt helemaal. Hoe waar is dat Fries te danken? Nou, ik heb lang speel je maar Jan van der Lees uit Gariep. En de man wil altijd Frieske pretje, prutje. Ja, has goed beharken. Ja, maar ik woon ook al ondertussen ook al 30, 40 jaar in Friesland. Ja, waar ergens?
In het mooie Kammingaburen. Ah, mooi hoor. Goed zo. Kom nou, je lekker spelen. Prachtige gitaar. Wat voor gitaar is dit eigenlijk? Dit is een Breedlove. Een Amerikaans product. Oké, maar de meeste Jerrit aan alleen, maar er zit een heel mooi soundje in, hè? Ja, er zit een heel mooi soundje in. Ik ben er ook echt heel blij mee. Daar gaan ze mee uitkeersen? Of best het toevallig zijn oren? Nee, ik doe altijd op zaterdag. Is dat snijden te mitje? Nee, zaterdag. Zaterdag te mitje. Ja, daar ben ik ook. Het is een sneur. Maar ik kom uit de hoeken van Friesland. Wij zijn zaterdag. En dan ga ik op zaterdag de mitje even een rondje stad doen. En dan stap ik binnen bij Martin Pals van de Gitaarhoes. En die had deze aan de wand hangen. Ja. En toen had ik er een op gespeeld. En toen dacht ik, ja, dit moet hem worden. Deze laten we niet meer gaan. Laten we niet meer gaan. Nee, klap. Hey, ik zei al, best met bluesmuziek bezig, prodden met bands. Je wordt eigenlijk, is het puur nog alleen maar solo? Het is op dit ogenblik puur alleen nog maar solo. Ik heb wel wat uitstaan, een beginnetje met wat andere mensen uit Grains. En ik heb net wat 6 nummers van ontvangen. En ik heb geen idee of het wat gaat worden, maar het moet tegenwoordig is zoveel tributes, hè. En dit wordt een Joe Bonamassa tribute band dan. Als het doorgaat. Daar is niks mis mee. Goed zo. West is dus zelf muzikaal. Best lekker aan het spelen dus. Lekker alleen aan het pingelen. Vind je dat leuk? Ja, dat vind ik hartstikke leuk. Ja, dat vind ik hartstikke leuk. Ik moet wel zeggen, vandaag ook in het eerste nummer, dan zit er toch een klein foutje in. Kijk, als je alleen bent, dan heeft niemand wat te verwijten. Maar er is ook niks om die heen. Tot die foutje gewoon in de muziek verdwijnt, zeg maar. Als je een foutje maakt alleen, dan hoor je hem ook. En dat is wel eens lastig. Maar ik vind het eigenlijk wel het allermooiste wat er is. Het is, heb ik wel eens eerder zei, het is een beetje zo van, ik denk de rest van de wereld of zo, weet je wel? Dat gevoel geeft het een beetje van. Het had wel iets. En dan in combinatie met de blues, country, singer-songwriter. Een beetje Americana. Ja, een beetje die hoek. Ja. Ik zit nog, ook John Hyde, hè. En dan in de blues Big Daddy Wilson. Maar ook, ik heb ook 2 nummers van Leonard Cohen op mijn repertoire staan. Waaronder het bekende Halleluja. Want dat vind ik ook gewoon prachtige muziek om te horen. Ja, klassieker, hè? Ja, echt een klassieker. Ja. En nog een nummer van hem wat ik ook prachtig vind. Daar zouden mensen toch eens naar moeten luisteren. Dat heet Almost Like the Blues. Nou, dat is nog zo actueel als het maar kan op dit ogenblik. Ze is lekker in die muzikantenvel dus. Ja, absoluut. Ik hoop nog een aantal jaren te blijven spelen. Kost maar weg. Ja, best genoeg. Nou, let hij nog net gaan. Echt, hij mag eerst nog spelen. Dit is hem, live in Noorderwien. Oh, the river knows your name, and your tears falling down like rain. All around you, suffering and pain. Oh, the river knows your name, and the river as you cry, as the lightning cracks the open sky. Oh, as your mama sings a lullaby. Oh, the river, she knows why. And the river washed you down beneath the surface, with a rushing sound, as a freight train passing to a town. Oh, the river watch you down. Oh, the river, she takes away all the words you and I could never say.
Oh, in the silence, darling, we will pray, we will pray. Oh, the river he takes away. And the river knows your name. From the Brazos to the Wabash to the Seine. No two journeys will never quite the same. Oh, the river knows your name. Oh, the river knows your name. Don't blame me for who I am. And don't blame me for where I come from. Don't hate me for the color of my skin. And do love me, but only if I'm with. Don't do it. My back is not so strong. I say don't do it. I can carry it my whole life long. Don't push me. Please let me breathe. And don't rush me, oh, let me please breathe. Don't hurt me, you hurt me enough. So don't hurt me, you know well, I'm not so dumb. Don't do it. My back is not so strong. I say don't do it. I can carry it my whole life long. Don't judge me by the letters I have seen. Just listen so you can understand. They watch out, there's the end of the road. I say slow down, you know I'm ready to explode. Don't do it. My back is not so strong. I say don't do it. I can carry it my whole life long. Old school of net old school? Het komt in ieder geval uit Drenthe, wij uit Assen. Max Leukveld, fantastisch dat hij hier even weer. Ja, soms krijg je een mailtje en dan zei ze gewoon: kom maar eens del, je lekker spelen en door die ding. Dat geldt ook voor de volgende gasten. Hij wie hier al eens een keer met de band. Hij won een wedstrijd hier in Friesland met singer-songwriter muziek. Hij bewees dat Limburg en Friesland hartstikke goed met elkaar gewerken kennen. Sterker, hij leeft hier, hij is creatief hier. En ik had hoe Graaf Landgraaf. Maar voordat ik naar hem takje in, had de pianist. Stel jezelf even voor. Hoi, ik ben Ole en ik speel in Graaf Landgraaf. Goed zo. Kun jij ons muzikaal een beetje begeleiden op achtergrond? Ja, zachtjes. Ja, man. Meneer Graaf Landgraaf, hoe is het met u? Fantastisch. Ja? Het is ook echt fantastisch om terug te zijn. Ik ben blij dat je er bent. Tijd geleden alles een keer uitgenodigd en dan moet je agenda's pakken en dat soort dingen. Waar ben jij momenteel het meest druk mee? Met je band of met je singer-songwriterschap of als duo? Allebei. We gaan binnenkort muziek releasen van de band
En zowel als van het singer-songwriter project. En daar komen release parties aan. Daar komen sowieso, we gaan veel spelen. En we gaan eigenlijk allemaal coole dingen doen. Er komen t-shirts, er komen liedjes, we hebben zelfs snackers. Nee, sorry. Jij zit goed in je vel dus. Ik zit wel goed in mijn vel, ja. Ik voel... ik begin ook steeds meer te horen te krijgen dat mensen dan al de act kennen voordat ik ergens ben. En dat is echt nieuw. Dat noemen ze reputatie. Ja, en it feels good. Ja. Wat is het? Punk, jazz, alles door elkaar, singer-songwriter? Het is echt alles door elkaar. Dat zijn ook je smaken gewoon? Ja, ik ben echt zo'n irritant persoon die zo zegt van ik luister naar alles. En als ik maar voel dat waar het over gaat. Voor mij is muziek vooral communicatie en wat je ermee zegt. En het hoeft niet per se heel diep te zijn. Het kan ook superleuk zijn, maar daar ga ik meer aan van. Niet zoiets van, oh, dit is echt boerenrock. Of dit is echt hip-hop, man. En daar hoor ik ram bij. Als het maar raakt. Als het maar raakt. Dat is mijn ding. Componeer je ook zo? Dat het je bij wijze van spreken tot tranen toe zelf moet beroeren voordat je iets verder schrijft? Het moet wel over iets gaan wat ik of leuk vind of mezelf emotioneert. En ik test het ook voor mensen uit voordat ik durf naar een podium met iets te gaan. Dus ik moet eerst een van mijn vrienden hebben laten huilen voordat een liedje in het repertoire mag. Wat komt er allemaal uit? Zijn dat tegenwoordig singles, platen, albums of hoe noem je dat? Singles en een EP. Yeah. Rock and roll dus. Fuck yeah, dude. Oké, man. Goed zo. Good to have you. Ga je het optreden? Speel je vaak orgel? Piano? Toetsen? Als het uitkomt, zeker. Ja. Dit is live in Noorderwind. Graaf, Landgraaf. Where do we go when we scream like our parents and former lover? Why do they still get to blame us for the pain that they once felt? And leaving them was supposed to make us feel better. Why do we bring them along when it's only you and me? Where do we go when the screaming takes over? Answers to questions we've never wanted to ask. Do we forget who we are when our fears are vindicated? Or is this who we truly are beneath it all? And where do we go when we scream like our parents and former lovers? Why do they still get to blame us for the pain that they once felt? And leaving them was supposed to make us feel better. Why do we bring them along when it's only you and me? And every mistake, every lie, broken trust, cross the line. Time is up, you're fully grown. Be a person on your own or together, even better. Someone to blame and damage, only you. No one else needs you to save me from myself. We'll share the sickness and the cure without telling which is which. Intoxicated and in love without knowing which is which. I wanna carry your scar, shed a load for a while. Show the whole world you're strong. I'm so proud you survived. We were young, vulnerable and confused, trying to fight the cycle, but what's the use when we're nothing but burnt matches, beaten and bruised? But at least we know that once we used to be. But at least we know that once we used to be.
Je hoeft niks aan me te vragen. Ik weet het antwoord toch niet. Want ik ben fucking dom. Maar net zo dom als jij. Fuck de maatschappij. Fuck de maatschappij. Fuck de maatschappij. Ja, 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 ja. Oh, fuck de maatschappij. Eloquente kutzooi. En dan met je geloof. Ik geloof in dood. En weg met communisme. Weg met democratie. Er is geen rechts of links. Stel eens je enkel. Fuck de maatschappij. Fuck de maatschappij. Fuck de maatschappij. Ja, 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 ja. Oh, fuck de maatschappij. Ja. Fuck de maatschappij, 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 fuck de maatschappij. Is het punk? Is het singer-songwriter? Het is Graaf Landgraaf. Ja, wat een fantastische kerel nog. Eerst met zijn band jaren en Joert, ja, solo, maar dan met begeleiding. We horen hem in de gaten. Geweldige persoonlijkheid trouwens. Punksprutsen. En Tietje Flink kreeg ik een heel mooi cadeautje. Sure, ik liet hem zien. Er zit een paar aaien in, ja. En dat kwam van KD Fox. En die gaan naar Albebuts, ben met hun trein en Joert bij u in de studio. Je mag al even een nummer zien van ze. Ik zal ze even introduceren. Dat is namelijk Ronnie, Kirsten en ziet ze best erbij. Mooi. Sietse praten we straks nog wel even mee. Hoe is het? Ja, maar goed. Mooi. Warm. Ja? Ja. Als je wel eens ziet, die warm. Ja. Katie, hoe is dit ontstaan? Ik krijg weer een ingewikkelde vraag. Ja. Ik begin altijd heel moeilijk. Ja, precies. We begonnen als een coverband. En die hebben we nog steeds. Katie en de Good for Nothing Boys. Ja. Daar gaat het nog steeds heel goed mee. En toen wilden we eigenlijk eigen nummers schreeuwen. En hebben we geïnspireerd door een concert van Bikini Kill. En toen hebben we een punkband opstarten. En binnen no time zie je een punknummer schreeuwen. Ja. Maar al je verwijzingen, ik jij soms wat country, ik jij soms oren dingen. Het is van alles wat, maar de punk is voor de basis. Ja, de punk is meer het gevoel, het sausje wat we doen in de gooien. Punk is eigenlijk gewoon een attitude, dus het kan maar elke muziek. Ze spelen early punk, toch, ziet ze? Ja. Ziet ze zijn meer. Ziet ze dwars, jongen. Ja, ziet ze dwars. Ja. Ja, dan had hij een spreekverbod, kreeg. Ja, klopt. Ja, we helemaal clear mee. Ja, van Afke. Maar even, hoe bestond de punkliefhebber best? Ik vind het altijd leuk voelen. Ja. Wat voor bands begonnen met mij? Ik denk gewoon echt wel die ouderwetse echt punk. Ja. Exploited. Nou, meer de vrolijkere kant al wel. Ja, Iets muzikaler. Ja, klopt. Ja, dat jest ik wel. Maar ik hou eigenlijk van alle soorten muziek. Dus het is dat jest denk ik in alle muziek. Waarom ik denk dat hebben we alle jaar wel wat. Ja. We binnen vooral. Het komt altijd weer om op de punk, maar we houden van alles. Doe koers ziet ze al vanwege Nothing. Ja. Wie dat de eerste muzikale keerwerking? Ja, dus ziet ze nou eigenlijk net. Ja, dus Lester ziet ze, die vult het normaal om. Ja. Maar nee. Ziet ze? Klopt? Ja, nee, het was. Ja. Nee, we ooit al een keer in het begin. Ziet ze draait natuurlijk een hele hoop. Dus toen, ik had wel eens een keer proberen wat sampletjes voor me te jongen, dat soort dingen. Maar toen bij Nothing gebeurde het pas echt dat we muziek gingen maken samen. Ja. En dus dit is eigenlijk een logisch vervolg daarop? Ja, Nothing. Die maakt met Katie en de Nothing, Good for Nothing Boys. Hij maakt nog trouwens op het Noorderwien podium staan met 5 mei. Maar dit is dus weer een extra stapje erbij. Ja, nou eigenlijk hebben we nou 3 bands. Ja. Want Nothing bestaat ook nog steeds. Maar dat is we binnen vooral jaar even mee bezig. Ja. En toen hier we Katie en Good for Nothing Boys, al je covers.
dat is het leuke. We kunnen alles gewoon spelen wat we leuk vinden. Want dat coveren we gewoon, dat kiezen we gewoon uit. En toen gingen we naar Bikini Kill. En toen dachten we, als zij het kennen wij het ook. Dit kennen wij ook. Vertel, wat voor band is dat? Nou, het is echt te gek. Het zijn 3 famkes, vrouwen eigenlijk inmiddels. Dat is al heel lang niet meer gong. Vrouwen? Mocht het praten. Nee, mocht ze praten. En dat is gewoon eigenlijk hele simpele punk. Maar ze hebben zo'n attitude op het podium. En het is just gewoon dat ze er heel veel lol in hebben. En een van hun hits is Rebel Girl. Daar heb ik een cover van maken samen met Cherry Bomb. Een mashup maken. Yeah. Maar het is gewoon eigenlijk... Het is heel simpel, maar het is gewoon echt... Er zit zoveel energie in. En dat vind ik gewoon heel leuk. En ik denk dat krijgen we vaak weer waarom. Dat we een leuke energie hebben met elkaar. We hebben ook altijd lol met elkaar op het podium. Dus dat... dat wil we hoe brengen maar is de band. Nou, kom Bloe, absoluut. Ik ben absoluut fan van je. Ik zal even een plaat erbij pakken. Want er is een album uit. Dat heet Coco. Dankjewel, Sitsen. Nog meer. Hey, wat mij opvalt, ze zijn al verschillend. Ja, klopt. Ze zijn al met de hand makken. Dus dat is gewoon... We hadden dus bestaande albums pakt, maar klassieke muziek. Zodat die krijgen direct bij die LP. Alleen maar klassieke? Ja, de meesten die onze muziek luisteren, moeten echt een beetje opvoeden worden en opleiden worden. Dus dan hebben we dus krijgen die platen bij als bonusplaat. Ja. De letterenplaten? Ja, bij letterenplaten krijg ik wel BZN of zo. Dat is wel, ja, maar dit is een instapmodelletje. De eerste lichting. Ja. Maar en toen hebben we dus bestaande plaathoezen. Dachten van, dat moeten we gewoon onpassen. Werden we maar iets zelf. Dan hebben we al je bobo's zitten te knippen. En dan ziet we dus gewoon echt nachtenlang zien we misschien alles een beetje. Nou, vooral hun trouwens. Maar ik zie dan te Shen. En dan gingen ze al die dingen plakken en zo. Nou, dat is prachtig. Heel mooi proces. Ja. Hey, wat is het verhaal van de plaat qua muziek? Ik denk Siets is eigenlijk begon meestal in de meeste gevallen begon hij maar de beatsmaatje en de bas. Dan maken Ronnie daar weer een gitaarpartij bij. Ja. En dan hier ik daar teksten bij schreeuwen. En die, dat ging eigenlijk heel makkelijk, want we een heel kutperiode in mijn leven. Dus dan is het genoeg moeten. Genoeg inspiratie. Genoeg inspiratie, zeker. Ja. Straalsnel trouwens echt heel bot. Dus het is alweer happy en leuk en feestje bouwen dus. Ja, dat ben middelen, hè? Nee, grapje. Het is hartstikke... Nee, het gaat heel goed nou. Hou zo. Hey, mooie plaat van alles wat dus. Ja, een soort creatieve explosie dit. Ja, absoluut. Nou, dat ken ik eigenlijk met Sietsen en met Kirsten. Maar Kirsten trouwens ook. Dat is chaos. Maar wel leuke chaos. Wat in ambities? Ze vonden me ook spelen nou? Ja, werelddominatie natuurlijk. Dat vind ik ook, ja, zeker. Nee. Katie Fox, live in Ziggo. Ja, gewoon in Amerika, overal. Nee, we willen gewoon spelen. We zullen wel. Nee? Oh, net naar Amerika. Okay. Nee, de Balkan. Ja, door de Balkan. Ja. De handmade stil. Hoe kunnen mensen gewoon die plaat komen? 19 juni komt hij dus, presenteren we hem echt in Aschgaard. En dan komen maar nog 12 andere bands, houden een feestje. En omdat Siets 60 wordt. Dus prachtig hè. Ja. Ik bedoel 44, dat is een hele bijzondere leeftijd. Ja. Nee. En dan, dat is echt een verrassing, we krijgen een Pussy Lounge. Ja, er werden alleen maar poezenfilmpjes draait. Ja. En dus dan brengen we het dus, en meestal kunnen we zetten van tevoren alles nog wel online. Elke plaat weer dan al gereserveerd. Okay. En dan kunnen mensen gewoon zeggen, ik wil die. En dan krijgen ze die. Ja. Dus ja. Ik ben absoluut fan. Ja. Op youtube.com trouwens, en dan het Noorderwienkanaal, staat een wat langer interview met hun trein. Ik op Oer de plaat, de muziek. En Joert is dus live in de studio, ben ik heel blij mee. Nogmaals, het wordt nog even voordat hij officieel te verkrijgen is, maar ik zou hem gewoon reserveren. Ja. Op Spotify is iTunes Oerl kun je hem luisteren. Ja. Dus, streamen. Ja, streamen, ja. Katie Fox. Ja, live in Noorderwien! Somehow I just can't believe this is how it's meant to be. To hell with society, we need some anarchy.
verstoten dronkenman die landt. Een huilend kind dat bij zijn moeder geen troost meer vindt. Goes
toffe band, tof trio en een toffe plaat. Zo neem ik hem maar even. En het verhaal moet duidelijk wezen. Elke plaat is uniek. Gaan ze helemaal zelf bij elkaar knipt en plakt. De Sjommerheim was er nog hier een bezette kist. Toffe muziek, ja. Mooi om Sietse van Essen hier weer even in de studio te gaan. Mooi hè, bij de volgende gasten bij Telonen te komen. Bij sommige artiesten dan heb je gewoon een boon. Nee, inmiddels denk ik haast zien je hier. Ik had toen Caroline in het veld. En daar denk ik even in. Ik lees de plaat even del. Caroline, welkom. Hoe is het? Ja, goed Willem, fijn je weer te zien. Ja, goed om jou weer te zien. Ik kan het niet zo mooi in het Fries als jij, dat weet je. Oké, nou, ik lees het nog wel even. We kennen elkaar inmiddels 10, 11 jaar alweer. Ja, echt. Dus allereerste echte optreden was hier ooit. En dat is nu voor ons 10 jaar geleden. We gaan over je nieuwe album praten, maar stel even voor, wie heb je allemaal meegenomen? Ja, ik zie je nog een prachtig mooie hond hier. Ik heb een toerhond. Dit is Hondje Boef. Ja? Dit is Nens die alles voor me regelt, want anders zou ik het nu niet redden. Oh, je bent een regelneef? Ja. En Johan natuurlijk gewoon nog altijd, ook na 10 jaar. Maar Hondje Boef is overal mee en is onze mascotte. Ja. Dat het maar een mooi succesvol debuut weer mag worden. Het is het eerste album na COVID. Ja. En we bestaan nog, maar het is hard werken geweest. Ja. En, veel meegemaakt. Veel meegemaakt, maar ja, daar wordt het ook mooier van en dieper van. En het belangrijkste is, we zijn allemaal nog bij elkaar. Nou, en met zo'n mascotte moet het helemaal goed komen. Is hij leuk of is hij leuk? Ja, hij is fantastisch. Wat een geweldig beestje. Ja. Hey, 10 jaar, 11 jaar geleden was je hier voor het eerst. Is je idee van het maken van liedjes, het gebruik van de taal, het spelen met Johan, maar ook andere projecten, is dat heel erg veranderd in die 10 jaar? Of staat hier eigenlijk nog steeds dezelfde Caroline? Ja, ik ben 10 jaar ouder, dus ik heb 10 jaar meer meegemaakt. Ja. Dat hoor je terug in de liedjes. Ik heb dit album samen met Johan en Sander Geboers gemaakt. Daar is de taal is duidelijk van verbeterd. De onderwerpen zijn toch voor meer mensen nu dingen die jij ook kunt herkennen of die meemaakten. Oma's die in de war zijn en die het vroeger wel wisten, maar nu niet meer. Die jij nog steeds verstaat. Dat kennen we helaas allemaal steeds meer, omdat we steeds vaker voor onze eigen familie moeten zorgen. Dus... Maar dan, je probeert de tijd toch te vatten in je teksten? Ja, absoluut. Ja. En ook het voorbijgaan van de tijd dus? Dat en qua stille vedette, weet je, als podiumkunstenaar is het ook echt veranderd. 10 jaar geleden kon je nog lekker even een statement, dan kon je nog even ergens met een gestrekt been in en dat was dan grappig. Nu alles met uitroeptekens gebeurt en niemand meer luistert, heb je ook een andere rol daarin. Dus mijn teksten zijn daarin echt wel veranderd. Merk je dat ook, hoe mensen op jou reageren? Ik merk dat zalen nu intens stil kunnen worden, ja. Dat is echt wel nieuw. Dat ik echt denk van, oh, gaat dit... Wat gebeurt hier? Wat gaat het wel goed bij? Dus ik alleen maar van die betraande gezichtjes. Dat ik denk, oh, oké. Dus het raakt wel. En enerzijds is dat fijn. Anderzijds, als je radiopromotie doet... daar heb ik het nu ook 3 keer meegemaakt... dat de host van dienst in één keer zo... Dat is niet handig, want dan heb je een witje. Dus, maar wel fijn dat mensen het zo mooi vinden. Daar hebben we toch wel echt ons best op gedaan. Maar dat is dus een les van nu, 2025... dat muziek en teksten anders aankomen? Ja. Gaan mensen er anders mee om? Heb je dat gevoel in ieder geval? Nou, ik ga er anders mee om. Ik gebruik het ook echt om mensen te laten luisteren. En dan vervolgens weer te luisteren naar elkaar. In plaats van allemaal maar, weet je, allemaal gelijk hebben. En allemaal je eigen gelijk willen halen. En dan vervolgens niemand meer die luistert. Ja. Dus ik wil echt dat mensen luisteren. Maar ja, dat moet je krijgen. Dat moet je gegund worden. Moet je afdwingen ook, hè? Ja, dus dat is wat ik probeer te doen. Door het zo echt en zo oprecht mogelijk te doen. En dan hoop ik dat zo'n zaal meekomt. En tot op heden heb ik de indruk dat het goed gaat. Maar ik ben nog maar net begonnen. Dus ja, misschien komt ook nog wel dat er iemand gewoon roept... Hey, Kees 3 bier. Dat kan. Ja. Dat moet ik nog meemaken. Op een gekke manier heeft dat soms ook wel iets. Moet niet te vaak gebeuren. Nee, maar het hoeft ook niet perfect of zo. Weet je wel, dat ben ik wel kwijt. Ik denk dat toen ik hier de allereerste keer kwam... dat ik vooral nog heel erg op zoek was naar... hoe moet ik nou goed, beter, best? Hoe word ik beroemd? Waar haal ik de waardering vandaan? Ja, daar ben ik voorbij. Ik wil nu gewoon muziek maken en zo mooi mogelijk en zo lang mogelijk. Kom zo bij je terug. Ik ga toch, Johan, ik weet dat hij niet gek is op interviews, maar hij me storen. Johan, Stille Vedette, wat voor plaat is het voor jou? Want jij bent een muzikant. Jij zit te spelen. Ja, het is voor het eerst dat Sander en ik de plaat in feite live hebben opgenomen. Op het moment dat Caroline er niet was. Dat was eigenlijk heel gek. Maar het is wel een magische samenwerking geworden. Echt prachtig geworden. Echt top. Ja. Schrijven van nummers en het ontwikkelen ervan. Hoe doe je dat? Gaat het nog steeds op dezelfde manier? Verandert dat door de jaren heen? Het is wat verfijnder, omdat Sander meer uit de kleinkunsthoek komt en ik meer een beetje de rock'n'roll-achtige kant. Dus als je dat gaat samenvoegen, dan krijg je dit soort dingen. Ja.
En ja, alweer 10 jaar op pad met deze dame. Ja, die tijd gaat veel te hard eigenlijk. Ja. Is de band qua muziek, is die veranderd door de jaren heen? Nee, eigenlijk niet. Nee, intentie is hetzelfde. Gewoon lekker zitten, spelen. Ja, dat is het enige. En vooral genieten. Het is het enige wat telt. Ja. En jij komt zo bij je en heel goed luisteren hoe zij zingt. Hè? Ja. Ik heb toch het idee dat je er heel erg mooi omheen speelt steeds. Ja, klopt. Er is heel hard over nagedacht. Ja. Heel goed gehoord, Willem. Doe mijn best. Goed. Ik geloof dat de dame wat wilde zeggen. Ik moet één ding vertellen. Ik weet dat hij daar verlegen van wordt. Dus Jo, kijk even de andere kant op. Het allereerste stuk wat Johan voor mij schreef in 2015 was een melodie. En die heb ik toen eigenlijk vrij snel in de oudejaarsconferentie in Almere gebracht. En toen wij nu voor het eerst bij Sander kwamen, was die samenwerking natuurlijk helemaal nieuw. Dus Sander zei, wat wil je schrijven? En ik zei, weet je, we hebben teruggekeken over 10 jaar wat nou van betekenis was en wat wel weg kan, wat gewoon voor de dag leuk en verder niet meer, want we schrijven het meest in opdracht. Maar dit stuk, dat heb ik tekort gedaan. Dat heb ik toen, in alle druk van het moment, heb ik dat niet goed genoeg weten te pakken. Johan heeft dat zo mooi geschreven. De echte essentie daarvan hebben we niet geraakt. En toen zei Sander, gaan we dat schrijven. En nu gaat het over Johan en over die 10-jarige samenwerking. En dat vind ik zo bijzonder nog. Want Sander kende ons helemaal niet. Die heeft alleen maar naar ons zitten kijken en die heeft die woorden eruit gehaald. En dat dan kan. En dat we dat nu zo kunnen spelen dat zij dan vervolgens zit te janken, zeg maar. Dat vind ik geweldig. Daar doe je het voor, toch? Laatste vraag toch even over de titel van de cd. Hoe ben je erop gekomen? Wat wil je ermee zeggen, Stille Verdette? Ik denk dat ik hier... Zie je jezelf zo? Ja, ik hoef niet op de voorgrond. Ik besteed het merendeel van mijn tijd, dat weet je, aan een leerwerkprogramma waarin ik jonge kunstenaars een economisch perspectief in de cultuursector geef. Dus mensen die wel een enorm talent hebben voor kunst, maar niet naar het kunstvakonderwijs kunnen. Die zetten wij in een vak en daar kunnen ze dan hun geld mee verdienen. Daar word ik een stuk gelukkiger van dan zelf ontzettend beroemd zijn. En heel leuk op camera. En dat is echt, dat is het zo waard. Laat hun maar stralen. Dat is mooier. En toch, wij zetten haar hier op het podium en terecht. Ze maakt het mooie festjes hier, maar haar muzikanten. En een geweldige hoen en een assistent. En nog een hele familie eromheen. Maar goed, Stille Verdette is uit. Prachtig album, mooie festjes, Nederlandstalig. You It Live in Noorderwien. Caroline in het veld. Ik werk liever in de schemer, mijt het felle licht. Ik blijf graag een beetje veilig, veilig uit het zicht. Ik ben je grote ideaal niet, ik ben een doordeweekse dag. Ik sta meestal aan de zijlijn, waar niet iedereen me zag. Er is al zoveel, misschien te veel. De gedachten komen vrij. Er is al zoveel, misschien te veel. Maar we kunnen er niet bij. Er is al zoveel, misschien te veel. Wat we niet verstaan. Zoveel bedoeld, maar niet begrepen. Uit onwetendheid gedaan. In deze tijd van uitroeptekens wil ik liever een komma zijn. Kon ik de stilte niet verbreken, dan kan er even pauze zijn. Laat het lied maar voor me spreken, taal van iedereen. En wat het wel of niet betekent, is dan ook van jou alleen. Er is al zoveel, misschien te veel. De gedachten komen vrij, er is al zoveel, misschien te veel. Maar we kunnen er niet bij, er is al zoveel, misschien te veel. Wat we niet verstaan, zoveel bedoeld, maar niet begrepen. Uit onwetendheid gedaan. Uit onwetendheid gedaan. Oh, uit onwetendheid gedaan. Uit onwetendheid gedaan.
net binnen of je zit alweer te spelen. Jij hoeft me niet te vragen hoe het gaat. Er zijn weer nieuwe melodieën om te delen. En nu klinkt er iets alsof het al bestaat. En dat zet me steeds in beweging. Dat houdt me steeds op de been. Door jou wordt alles anders. Jij brengt de stilte om me heen. Door jouw snaren is mijn onrust weer gaan liggen. Jij bepaalt vandaag de temperatuur. Door de akkoorden is de atmosfeer veranderd. En de storm die bleek van korte duur. En dat zet me steeds in beweging. Dat houdt me steeds op de been. Door jou wordt alles anders. Jij brengt de stilte om me heen. Dat zet me steeds in beweging. Dat houdt me steeds op de been. Door jou wordt alles anders. Jij brengt de stilte om me heen. Er is een oorlog uitgebroken in het oosten. De woorden in de krant, die doen me zeer. Als ik vraag, waar is de liefde dan gebleven? Hier in jouw lied hoor ik het antwoord weer. En dat zet me steeds in beweging. Dat houdt me steeds op de been. Door jou wordt alles anders. Jij brengt de stilte om me heen. Alles anders, jij brengt de stilte om me heen. Een bijzondere vrouw, een bijzondere artiest en een bijzonder album had ze dus uitgebracht. Together met 2 fantastische muzikanten. En één daarvan weer dus, Joert ik mij, Johan Fransen. Caroline in het veld. Ze is altijd welkom in elk alleen wat Noorderwien onbelangrijk. Zit er haast op, deze aflevering van dit programma. Dat er gewoon na je weekend weer is. Maar natuurlijk al je nieuwsgierige muzikale gasten. We doen nog één nummer. Ja, album is uit, het feestje is compleet. Het is punk, het is muzikaal. Het is fantastisch, vind ik zelf. Ik ben wel een beetje fan van KD Fox. Live in Noorderwien. I want to be a cowboy. I want to be a cowboy. Cowboy. I want to be a cowboy. Cowboy. Mentions of